Familie is een heel wonderlijk samen zijn. Je hebt er niet voor gekozen, maar je moet het er wel mee doen. Dag papa en mam. Mijn vader stierf toen ik 21 was. Mijn moeder stierf 21 jaar later. Jullie zijn met mij verweven. Jullie wonen in mijn hart. Het gezin van mijn jeugd werd geschraagd door 2 pijlers. Liefde en geldgebrek. Ga maar eens een lang familieweekend naar Schiermonnikoog. De eerste avond wordt er te veel gedronken, de tweede avond is er ruzie en de derde avond wil je naar huis. Zo is het watlopen uitgevonden. Ik heb tot op hoge leeftijd gebedwaterd. En ik moest onder in het stapelbed slapen omdat mijn broers anders bang waren dat het naar beneden zou druppen. En het is ook niet erg om in de omgekeerde onderbroeken van je broers te lopen. Dat is ook helemaal niet erg. Maar dat mensen die het geld wel hebben jou even willen laten weten wat de verhoudingen zijn. Daar gaat mijn bloed van koken. No. En mijn broer Heidi draait zo'n joint, geeft hem aan mij. En mijn vader gaat tussen ons in zitten. En die zegt, ja, dat moet ik dan ook maar eens proberen. En waar familie is, daar is je thuis.